Wat een prachtige dag joet en het viel warmer aan dan het weer. En dat kwam omdat er net al te volle wind stier. Joen en vannacht. Eerst flinke opklaring, 2 graden op het verste loon. In de kustgebieden op de eiland zijn 5 of 6 graden. En het wordt staar gewoon meer en meer bewolkt. Maar we hebben eerst nog kans op frost aan de groen. En de wind die komt vannacht uit het zuiden zuidoosten mee en die is zwak of matig. Morgen wordt een dag met bewolking. Ja, die zinnen had het morgen dreig. Ik had wel onjoen uit en toch een beetje zinnen, maar daar blijft het bij. Temperaturen 13 of 14 graden in de kustgebieden en op de eilanden. En verderop in het oosten en het zuidoosten van de provincie 17 graden. Daar ik wat meer zinnen, denk ik. En de wind die is er haast net. Krijgt 103 en komt wat uit verschillende richtingen bij. En zorgen we dan naar het waar van Snij, dan hebben we meer zinnen. En dan hebben we het over droog waar. Ik nog wel bewolking en een temperatuur tussen de 14 en de 16 graden. En dan liekt het net op de kin met de maartijd. En verder hebben wij op Snij een wat noordelijke wind, ja, noord-noordoost, en die is op een ijs zwak of matig. Manje wordt het al wat simmer, maar zijn 18 graden. Een prachtige dag, zinnen en nog eens een keer zinnen. Tiese, ik zinnen en nog eens een keer zinnen. Maar dan is het echt simmer, maar simmerwarmte. Zo'n 20, misschien op plak wel 21 graden. En op Waasje is het nog net oors. Hebben we wel meer bewolking, maar hebben het nog altijd een oors aan 19 graden. Ja, het lijkt net op te kennen, maar het maakt iets zwaar. We met de morgen, maar weer even in het Waasje.